Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Gaat het een beetje, jongens? We zien je het werk wel niet, hè? Je hebt de hasten nog gewoon, die zeren die het scherp. Ik ben Dick Huytema en ik doe vrijwilligerswerk bij Landschapsbeheer Friesland. En dat is vooral opslag van heidevelden, helje, bestrijding van Amerikaanse vogelkers, dat soort werk voornamelijk. Nou is het weer. Toch. Ja, Die ook? ja, die materiaal hier eenmaal. Joert is de natuurwerkdag. Dat is één keer per jaar, de eerste sneeuw in november. En dan komen er al een heel soort vrijwilligers om op bepaalde plekken de natuur wat vooruit te helpen, zo kan zeggen. En in dit geval is dat dus opslag van heidehelje, de Kertelijke heide in dit geval. De meeste bjemmen die op zo'n heide opkomen, met birken en klies erbij en iek. En die moeten wij, want anders dan haast geen heide door, maar dan wordt het bosk. Nou, bosk is echt mooi, maar heide hebben we volle minder in Friesland, dus het is belangrijk dat we die in stand houden. Begin het hier kon ik ophouden met mijn werk en toen zocht ik wat bezigheden in de natuur. Ik ben een natuurliefhebber. Er is in de natuur een grote werk te doen en je bent lekker fysiek bezig, je bent boeten bezig en je doet wat en je zorgt het resultaat van je werk ook. En dat vind ik motiverend, mag ik zeggen. Ik denk dat de natuur altijd nog wel leeft, maar het is wel zo dat je de jeugd er wel bij beloeken moet. Want de jeugd zorgt dan ik van, het is hier mooi en we doen nuttig werk. En dan is het mooi dat ze in aanraking komen met de natuur op zo'n manier. Zoek voor meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.